En dat is de tweede keer dat de wedstrijd net terug in kan. Ook op zo'n december en op 21 januari koer de wedstrijd net terug in vanwege de winterse omstandigheden. Ja, dat is zeker toeval. Nou leert de ervaring dat het vaak zo is als een wedstrijd eenmaal afgelast wordt, dat het noodlot elke keer toeslaat bij die wedstrijd. Dus het is niet de eerste keer dat een wedstrijd er vaak uitgaat. Door het net terug in van de wedstrijd begint Cambuur aardig achter te rennen op de concurrentie. De Ljouters hebben 3 wedstrijden minder spelen. Het 6e plak op de ranglijst jouwt dan ook een vertekend beeld. Je kan gaan rekenen met al die wedstrijden inhalen en winnen. Dan betekent dat je zoveelste staat. Verlies je ze allemaal, dan sta je weer 6e. Ja, het zal toch eerst gespeeld moeten worden voordat we daar iets over kunnen zeggen. Cambuur moet dus nog 3 wedstrijden inhalen. En omdat er eigenlijk geen ruimte meer is in de competitie, wil Van der Belt dat de KNVB de Interland weekend broekt voor de Jupiler League. Op dit stuit zijn alle Nederlandse clubs in die weekend vrij. Maar wat mij betreft moeten we die afspraken maar eens gaan herzien. Want het zijn toch 3 à 4 weekenden in een jaar die we als eerste divisie heel goed kunnen gebruiken. Wanneer de wedstrijd in Emmen inhellen worden kan, is nou nog net bekend.